het dit streutje onder de wieken. Hoe volgens mij activiteit is. Goeiedag. Ja, joh. Dag heren. Wat is alles aan? Senegal lijkt op televisie. Wim Kerkels. Wie is hij, of ziet je allebei op een plek? Ik doe dit alleen, mijn hobby. Veugeluusjes. Ja, Ja, dan kan ze maar een hobby hebben, hè? voorrustjes naast kast en zo. Oppeltafels, Ja, kinderpicknicktafels. bloementrapjes. Ja. Ah ja, moest ik doen, hè. Is de... Nee, dat zien we niet, hè? Nee. Nee, Ik weet dat we rond deze tijd die muziek niet draaien bij alleen op de radio. Maar het zij ook vergeven. Hoe lang doet je dat al? dit doe ik nog van 12 jaar. Dat doet je al 12 jaar Ja. of vanaf het moment dat je 12 was? Nee. Nee, 12 jaar doe ik het. En is dat voor een goed doel? Nee, dat is... ja, hoe moet je dat zeggen? Ik moet van de gemeente mijn spullen maken. En ik moet ze ook verkopen ook. Oké. En het goede doel, dat ziet je zelf dan? Ja, zo kunt je het wel bekijken. Ja. Een leuk accentje. Ja, Ja. Maar je ziet niet de mulder. ik ben niet te melden, dat is te waar. Jij ziet de mulder. Ja, ik ben een van de Mulders, ja. Oké. En valt er wat te mulderen in de winter? Niet veel, zeker niet met dit weer. Heel twijfelachtig weer, windvlagen erbij, hele breie wind. Dus dan moest ze niet laten draaien. Het is een hobby voor ons en we hoeven er de kost niet met te verdienen. Dus we moesten niet op het uiterste gaan rijden. Ja. De Antoniusmeulen. Dat klopt, ja. Ja, ik heb je het goed al gezien. Sint-Antoniusmeulen, hè? Sint-Antoniusmeulen. Maar het leuke is, als ze boete stijs en de kieks nog binnen, dan zussen hem inderdaad. Ja. Mooi uitgelegd zussen hem door stom. Ja. Ja. Maar het is ook wel, de meulen zelf is ook een juweeltje. Het is een van de pareltjes van de meulens in Leudal, ja. Leudal heeft 5 windmeulens, 2 in Heur. 1 op in Boksum, standaard meulen, en op het Nieken en Rogger. Dus 5 windmeulens. Ja. En een stuk of 8, 9 watermeulens. Ja, want er leed er ook een heel wiet in de bus, hè? Een watermeulen. Ja, Leurmolen. Ja, de Leumolen, ja. Ursula of de Leummolen. Ja, ook niet alleen een prachtige plek, maar ook een prachtige Ja. meulen. Een paar jaar geleden uitgeroepen tot de prachtplek van Nederland. Ja. Echt hoor, Ja. bij de Leumolen door. Dat stuk, ja. Dat is echt alsof ze terug in een tijd gijzen, hè? Een paar 100 jaar. Ja. Ja, maar de molen is van, geloof ik, 1300 of zo gaat die terug. Ja. Dus dat is echt uitgeroepen tot prachtplek van Nederland. Ja. Hoeveel prachtplekken zien er dan? Daarna is er volgens mij geen meer uitgeropen. Dus Is dat zou dat de de enigste eerste zijn, ja. geweest? Eerst en de enigste. Is wel chic, hè? Jawel. Dat ze dat dan in die eigen gemeente is. Waarom ziet geen Mulder geworden? Waarom dat ik Mulder ben Ja. geworden? Omdat ik dat trekt. Omdat ik tegenover de Meulen geboren ben, mijn hele leven gewoond heb. Mijn hele leven in het vak van veevoeder gezeten heb. En toen ik gepensioneerd raakte, ben ik dus de opleiding gaan volgen. En 5 jaar geleden heb ik de opleiding met succes afgesloten. En dan ben ik door de gemeente benoemd tot een van haar windmolenaars. Waar ziet je precies geboren dan? Hier 100 meter linksop. En je zegt van, ik heb mijn ganse leven in het veevoer gezeten. In de veevoederindustrie gezeten. Ja. In de Bievenaarse paneel. En Maakt complete veevoederfabrieken, zowel de opslagen als de gebouwen, maar ook de machines en ook de transporten. oké, dus niet in de productie van veevoer, maar meer in de facilitaire... Ja, oké. de veevoederfabrieken, de producent van veevoederfabrieken. Dus zoekt je eigenlijk een bouw dan? Nee, ik ga door een kantoorfunctie. Ik was de verbindende factor tussen de engineering en de productie. En wij maken dus we maakten toen moderne veevoederfabrieken onder ook hamermeulens. En de moderne hamermeulens die doen op dit moment 100 ton per uur, 100.000 kilo per uur. En deze meulen met voldoende wind
300 kilo. Dus zit gaat verschillen. Er zit het verschil in. Maar als je zou mogen kiezen tussen de manier van malen, dan is dit met al zijn folklore denk ik toch wel veel leuker, of niet? Als je mensen hier op bezoek hebt en de geest met rondje, dan ben je zonder meer een oer bezig. Want dan kun je alles laten kijken en de zus wie het werkt. En bij de moderne machines zus ze niet meer wie het werkt. Het is allemaal elektronisch geregeld. Wat heb je vroeger altijd gedaan? Ik heb in een magazine gewerkt, in levensmiddelen. Ik word handel in levensmiddelen. Want ik heb meer baantjes gehad. 10 jaar aan het tankstation. Ik heb 10 jaar met de stadspost rondgezogen. Want het heeft van alles gaat. Ja. Ik heb hier gevarieerd. Maar heb je zelf een tankstation gehad? Nee. Op een tankstation gewerkt? Ja. Oh, dus je weet allebei wel wat het is om met lui om te gaan. Ja. En ziet je, je ziet hier terechtgekomen met de veugelhuisjes onder andere. Maar koos je elkaar voor de tijd al? Oh ja. Ja? Ja. Maar we zijn hier bij elkaar gekomen omdat hij zijn hobby mag oefenen en omdat ik mijn hobby als molenaar kan oefenen. Ja. En zo hebben we ons zeg maar een jaar of 7 geleden meer leren kennen. Maar je ziet ook echt van Heinze. Ik ben blij, ja. Wat scheelt je in leeftijd? Een jaar of 10. Ja, ongeveer. Dus grappig dat de meulen uiteindelijk de verbindende factor is geboren. Ja. Tussen ug. Mogen we dan spreken van vriendschap? Ja, dat mocht tegen zeggen wat ze wilt. Maar ik koest helemaal, want zijn leven lang is er naar Benaarsen gereden met de fiets. Van mij toe. Noordwerk? Ja. En daar koest ik hem van eigenlijk. Van Zeen? Ja, ik kwam er tegen op een fiets. Ja. Heb je dat bijgehouden? Hoeveel veugelhuisjes in die 12 jaar? Nee. En toch raak je ze altijd weer kwijt? Ja. Ja. Wat ik maak, raak ik kwijt, dus dat is genoeg. Ja. Dus en de belasting hoeft ook niet alles te weten. Nee. Al daarom gaan we geen aantallen nemen natuurlijk. Nee. Wat is hier te zien? In overzicht, een korte geschiedenis van de meulen. Ja, er zijn een paar oude papieren die gedupliceerd en geplastificeerd zijn van jaren terug van de meulen. En de borden die verschenen wie in 2002 de meulen feestelijk heropend is. Het molenaarshuis lees ik toch. Is dat er nog? Nee. Ja. Nee, dat heeft hier voor in de nieuwe week gestaan. Oh, dat is gesneuveld. Ja, niet alleen het molenaarshuis, maar hier heeft de familie Koenen 90 jaar haar vak uitgeoefend als molenaars, veevoederproducenten. En die hebben hier langs Loerdse en het molenaarshuis gehad. En die zijn in eind jaren 70 zijn die er met opgehouden en is alles opgeruimd en is er een nieuw plan gekomen met woningbouw op. En er is nooit meer een Koenen als Mulder erdoor. Nee, want in die jaren gingen andere kleinere dorps mensen die gingen teniet aan het grootschalige. Qua malen van meel. Qua malen en ook de productie van veevoeders. Ja. Nou is pas geleden zien eigenlijk de meulens uitgeroepen tot, wat is het nou? Cultureel erfgoed. Was het molenaarsvak was. Het molenaarsvak. Vak is uitgeroepen tot cultureel erfgoed. Ja. Maar daar kan ze een heel lang geschiedenis over opbouwen. Want in 1923 is de vereniging de Hollandse Molen opgericht. Toen waren er mensen al bezorgd dat de molens het aflachten tegen de stoommachines en tegen de elektriciteit. En dat ze geen functie meer hadden. Toen is die molenstichting opgericht met het doel om meer energie uit een windmolen te kunnen halen, zodat ze langer weerstand kosten bieden aan de elektriciteit. Dat hebben ze uiteindelijk toch verloren. Ja. Want in de tijd van de Tweede Wereldoorlog en vlak daarna kwamen allemaal mechanische hamermolens. En de windmolens kosten helemaal niet meer met. Maar omdat de windmolens niet meer met kosten, stierf ook het vak van molenaar uit. Toen is de Vereniging van Zelfstandigen van Vrijwillige Molenaars opgericht. En die doen dus nu opleidingen. En volgens mij gaat het enorm goed, of niet?
Het gaat goed, het draait, maar wat er aan de bovenkant afgaat van molenaars, komt met pienemeuten wij aan de onderkant bijgevuld. Echt hoor? Ja, want de mensen die aan de opleiding beginnen, Ja. die hebben een bepaalde leeftijd, zoals mij. Die zitten allemaal, de meeste, In de herfst van hun leven. ze zijn de 50 voorbij. Ja. En er zijn studies nou gedaan. En een molenaar die het diploma haalt, die draait gemiddeld 10 jaar met. En dan heeft er de leeftijd dat er het niet meer kind. Maar van al de mensen die beginnen, is maar goed een derde waar de diploma houdt. Omdat het toch een vrij Omdat het een lastige opleiding is. vrij lastig en vooral vrij lang. Je bent het minimaal 2 tot 3 jaar en voor minstens 4 jaar met bezig. En er zijn ook eeuwige studenten bij. Maar die hebben ze overal, hè? Nee, maar even serieus. Ik had dus die indruk dat er inderdaad veel mensen nog bij komen als Mulder. Maar daar heb ik eigenlijk helemaal niet bij stilgestaan. Dat heeft natuurlijk met die leeftijd te maken. Dat wat er dan boven weer wegvalt, dat dat dan met meuten onderaan bijkomt. Denk je wel dat zal ik het zeggen, het uitroepen van het molenaarsvak tot cultureel erfgoed, dat daar nog een steentje aan bijdraagt? Ik zou het niet kunnen zeggen. Ik kan ja zeggen, ik kan nee zeggen. Dus wie de mensen er zelf naar kijken. We leven op dit moment in een ganz andere tijd. Ja. En van alle kanten werd aan vrijwilligers getrokken. Ja. En de vrijwilligers die werden schaarser, want ze moeten allemaal langer doorwerken. Dus in hoeverre dat door een oplossing voor gaat geven, ik weet het niet. Ik heb mijn bedenkingen. De gemiddelde leeftijd zal ook toenemen, want die mensen die vroeger met 1,62 stopten en aan de cursus begonnen, die zijn nu 5,66. En die beginnen waarschijnlijk niet meer aan de cursus. Dus wat betekent uiteindelijk voor u als Mulder die benoeming, dat uitroepen tot cultureel erfgoed? Dat we nog eens even in het zonnetje gezet werden. Hopelijk dat er nog een paar mensen de moed hebben om zich ook aan te sluiten bij de cursus en hem dan ook afmaken. Maar als ze hem dan afgemaakt hebben, moeten ze ook nog de bereidheid hebben om nog een aantal jaren met te gaan draaien. Ja. Want het beste toch ik ben er dus meer dan een middag per week met kwijt. Ja. En dan doe ik in boksen nog dat ik erbij springen. Als ik zeg dat ik per week zo 8 à 10 uur er mee bezig ben, dan zit ik er niet weer langs. En hoeveel uur zit je in de week bezig met? Ik ben Het bijna hoofd. elke middag. Ja? Bijna.